Hallo, ik ben Henk en ik ben hier boswachter op het park. Ik leid jullie vandaag mee over de Hoge Veluwe. Dit is het Nationale Park de Hoge Veluwe. Een enorm natuurgebied van meer dan 5000 hectare groot. Dat zijn meer dan 8000 voetbalvelden bij elkaar. Het is hier echt eindeloos groot. Je kunt hier uren, zelfs dagen ronddwalen. En met deze gratis fiets kun je het hele park ontdekken. Ooit was het privé-eigendom van Anton en Helene Krullemühle. Ze hielden enorm van de natuur en daarom wilden ze graag een eigen stuk bos. In het begin 1900 heeft Anton Krullen al deze gebieden aangekocht. Omdat Anton van jagen hield, kocht hij verschillende dieren voor op zijn landgoed. Edelherten, wilde zwijnen, reeën, maar ook moeflons. Die komen oorspronkelijk uit Corsica en Sardinië. En Helene is begonnen met het verzamelen van kunst. Midden in het bos staat het Krullemühle Museum. Hier kun je al de verzamelde kunst van Helene zien. Er lopen heel veel wilde dieren in het park. Maar ja, de Hoge Veluwe is zo'n groot gebied dat je moet natuurlijk wel gaan zoeken naar die wilde dieren. Net als wij laten dieren sporen achter. En op het moment dat je weet hoe die sporen eruit zien en je gaat daarna zoeken, heb je een hele goede kans dat je wild zwijn, een edelhert of een ree gaat zien. Als je gaat wild speuren, dan is het natuurlijk wel heel belangrijk dat je iets groens aantrekt. Want dieren zijn weliswaar kleurenblind, maar kunnen hele lichte kleuren zoals wit en geel kunnen ze goed zien. Het beste is donkere kleding of een groene jas, zoals ik. Hier heb je reeënpoepjes. En ze glimmen nog een beetje, dus dit zijn hele verse reeënpoepjes. En waarschijnlijk zitten ze in de buurt. Aan een den kun je zien hoe oud hij is. Dit is een takkrans en hier, dit is 1 jaar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Deze boom is 13 jaar oud. En de kleinste in de familie, 1, 2, 3 jaar is deze den. Net als wij gebruiken dieren allerlei paden. En doordat ze die bijna dagelijks gebruiken, zijn die paadjes natuurlijk prachtig uitgesleten. En dat kun je hier hartstikke mooi zien. Hier is een groepje wilde zwijnen overgestoken. En met hun hoefjes hebben ze hier het boompje aangeraakt. En je kunt heel fijn, kun je zo die sleepsporen over dit stammetje heen zien. Natuurlijk heb je ook splitsingen. Links gaat naar de voedselgronden en rechts gaat naar de slaapplek. Dit hele gebied hebben wilde zwijnen omgevroed. Ze zijn gek op allerlei kevertjes, wormen en andere insecten. En met de neus zetten ze de hele boel op zijn kop. De Hoge Veluwe kent een heleboel verschillende landschappen. Dit is een vlakte, ja, dat lijkt heel erg op Afrika. Dit is echt een van de meest bijzondere gebieden van het park. Eén grote grasvlakte met heide ertussen. En het lijkt Afrika, maar het is gewoon in eigen land. Dit is het spoor van een edelhert. Hier, ree en edelhert. Twee grote hoeven van het hert, twee kleine hoefjes van het ree. Kijk, er staan herten. Daar boven op die heuvel, kijk. Prachtig, hè?
hek is om dieren binnen of juist buiten te houden. Maar er zijn natuurlijk beesten die daar zich nou helemaal niks van aantrekken, zoals een vos. Die klimt er zo overheen. En het enige wat hij dan achterlaat, is een stukje van zijn bontjas. De dode boom is echt een bossupermarkt voor allerlei vogels. Want in zo'n dode boom zitten een heleboel insecten. Die insecten worden weer opgegeten door allerlei vogels. Je ziet een heleboel gaatjes gehakt door de specht. Die doet het grove werk en alle kleine bosvogeltjes die profiteren daar weer van. En die peuteren ook weer allemaal kleine kevertjes en wormpjes eruit. Een echte bossupermarkt dus. Het lijkt een woestijn, maar we staan hier midden in Nederland en midden op het park bij het laatste stukje stuifzandgebied. Stuifzand is heel erg fijn zand. En daardoor kan het natuurlijk makkelijk verplaatst worden door de wind. Het zand had ongeveer tot hier gezeten. Dit gedeelte is allemaal al verplaatst door de wind. Kijk, een konijnenhol. En bij zijn voordeur liggen nog wat keuteltjes. En die hele donkere zijn verse, dus ze zitten hier onder de grond. En als je nou heel goed kijkt, vind je hier een muizenholletje. Ik wens je heel veel plezier in het park.